is 4 woorden. Er is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. Er is onder de Frieske PvdA's teleurgesteld reageerd op het vertrek van Job Cohen. Die maakt de familie bekend dat er opstapt als fractievoorzitter en politiek leider van de Partij van de Arbeid. Cohen zei dat er net weer omkomt in de Tweede Kamer. Het Snitser Tweede Kamerlid Jacques Monas zei dat het vertrek onontkombaar was. Hij hier Cohen geholpen om hem zelfs beter te profileren. Het Frieske PvdA-voorzitter Martin Schellenberg neemt het vertrek wel begrijpelijk. Het Tweede Kamerlid Lut Jacobi is verrast door het Nijs. Zij neemt oud-staatssecretaris Jetta Kleinsma een goede opvolger. Sven Kramer had het afgelopen weekend in Moskou zijn 5e wereldtitel reetrieden won. Een historische prestatie. Op de afsluitende 10 kilometer tegen concurrent en teamgenoot Jan Blokhuizen komt Sven Kramer net meer in gevaar. En helpt er met oermacht zijn 5e WK-titel. Net die Nederlandse reetrieder heeft dat eerder presteerd. Alleen Rintje Ritsma komt met 4 wereldtitels in de buurt. Kramer het historisch kreun, maar praat zelfs liever over het kampioenschap van het afgelopen weekend. Het EK weer al een verrassing en dat ik dan niet nog het WK binnen kan slepen, dat is helemaal super. Als het even naar het toernooi weer omsjost, wat wie die beste afstand? Nou, toch al 4 kilometer en daar ben ik het meest blij mee. Ja. En de 400 dan? Ja, 400 weer oké. Hij weet net super, maar hij weet niet super slecht. En gewoon een solide 400 meter waar je een toernooi mee winnen kan. Het besluit door een Nij Tialf moet uitgesteld worden. Dat wil het eerst het CDA. Waansdie besluit de steden over de toekomst van het IJsstadion op het Jereveen. Nijbouw bij het Abelensta stadion voor 100 miljoen of verbouw van Tialf voor 50 miljoen euro. Het CDA wil met D66 en de VVD meer onderzoek naar de bouw van een Nij Tialf bij het Abelensta stadion. Dan kan je denken aan de verkeersproblematiek, dan kan je denken aan hoe duurzaam is de nieuwbouwvariant. Dan kan je denken aan de synergievoordelen, wat is nu echt de economische spin-off. Maar je kan ook denken aan de bijdrage van het bedrijfsleven. Hè. Daar wordt 20 miljoen voor opgenomen. Hoe hard is die bijdrage nu? Pas dat dit al hier duidelijk is, dan kan er besluiten genomen worden, zo vindt het CDA. Dat zou dan in september matten. Valt er waans die wollen besluit, dan is de kans groot dat er kiezen wordt voor de goedkoopste variant, de verbouw van Tialf, voor 50 miljoen euro. Oud-dirigent Gerard van der Weert van het Fries Jeugdorkest is 19 jaar verstoorn op het jubileumconcert van zijn orkest in de Harmonie in Ljouwert. Van der Weert is een van de oprichters van het 34-jarige FJO. Hij wie correct het podium opstapt waar zijn oorskier doet er in elkaar zakken. De oud-dirigent is nog nooit MCL gebracht, maar verstoort daar onder de gevolgen van een hartaanval. Van der Weert is 81 jaar geworden. Het klinkt natuurlijk wel heel erg apart. Maar van der Weert is dit eigenlijk een prachtige idee. En hoe kent hem mooi, met al zijn hele Friese jeugdorkestfamilie om hem heen. Dus dit weer voor hem natuurlijk perfect. Nou, toons die middag is in de Ljouwerter Harmonie een oorskier en muzikaal eerbetoon voor de oprichter van het Fries Jeugdorkest. De vertutte blauwe wenarken in de Westerdieksveert behielpen weer voorthellen. Dat heeft de gemeente met de eigenaar al praten. De 14 arken worden al 2 jaar net meer broekt en binnen de gemeente een stiekel in de voet. Nou ja, je kent het zelf zien, het ziet er ooster zuterig uit. Dus voor de toeristen hier in Zuidwest-Friesland, in Hielpen omgeving, is het ook zo wichtig dat dit er knap en creërs uitziet. Dus wij binnen ook zo grutsk dat Van der Meulen deze beslissing nam had. De onderhandelings met eigenaar Douwe van der Meulen draaiden op neert uit. Maar nu is de gemeente dwaande met een nieuw bestemmingsplan voor zijn camping, dat er 190 nieuwe bungalows bouwen wil. Voor de recreatieondernemer reden om in te stemmen met het voortheljen van de arken. Het waren er nog. Joen en vannacht is het bewolkt. Er valt wat ruimwetter en het wordt een graad als 2. Ik ben hier nog ruimwetter, verder een bewolkte dag, maar zo'n 7 graden en een matige en vrij krachtige west-zuidwestenwind. En dat is weer deze aflevering van Joert. Dadelijk hier Heer en Boppenslag. En ik meld me maar meer Fries Nijs aan om 6 uur.